aan dit Alkmaarse gat. Nou, wat leuk. Nou, wat leuk om hier te zijn. Een mooie Alkmaar. Ik liep, toen ik hier naartoe liep, echt een heel leuk stukje door. Echt heel Efteling-achtig. Ja, nou, toen was ik te laat, want ik bleef treuzelen. Nee, ik was te laat omdat ik hier gewoon straat voorbij liep. En toen moest ik weer terug. Dus dat scheelde 3 minuten. Helaas. Ik ga 3 nieuwe gedichten doen. Die ga ik volgende week met Kees van Meel, misschien kennen sommige mensen die wel, ook doen op Einde van de Wereld in Amsterdam. Maar dan heeft hij gereageerd op deze gedichten. Dus dit is de première. De koningin. De koningin verbleekte in de vale zon. Haar windruit kraakte als vers ijs. Ze had haar bruidskleed van krakelé uitgedaan, maar leek niet op hem te wachten. Ze verstopte zich voor zijn blik. In haar ademhaling was ze op reis, kwam steeds thuis in een ander paleis. Met een zucht vloog ze naar de sterren, onzichtbaar voor het volk, maar stralend aan de hemel, als een gids voor landlopers. Dan no happy end. Van de zon op jouw gezicht naar de schaduw in mijn brein. Je staat op en speelt en werkt. Ik sta stil en drogeer mezelf. Kon ik maar een straal vangen en injecteren in mijn hoofd. Ik zou dansen en ademen en de wereld met mij mee laten doen. De wolken zijn mijn bellenblaas en ik schijn op iedere tegel. Maar die deken is te zwaar, de mist te dicht en het water te troebel. Nou, tot slot ironie. Plichtsbesef en moraal, het eeuwige schuldgevoel, het benutten van al je potentieel of wegkwijnen in de werkdrukpoel. De lat ligt altijd hoger in de tuin waar het groener is. Zelfhulpboeken en magazines liggen vergeefs op de grond. Op het boek Een schoner huis heeft de kat gekotst. Je wilde dat je haar ironie had genoemd, zoals je wel meer had gewild. De deur vult een muur, je trekt zo hard je kan, maar je hoeft slechts zacht te duwen. Dank jullie wel. En de snelste, en ze heeft het 3 gedaan. Maar goed, oké.